bij lekker eten maar uit. En Joert ben we in de gedicht, want we gaan Joert op ijs uit. En ik ben te geren Joert mee. Gerlof en Jansje. Gerlof en Jansje. En waar wil je mieten zie je er dan? Ik ben dat we net van Thomas in Jersum. Van de Thomas in Jersum? Ja, daar ben het Gerlof zontenier en hij heeft er het geweldig naar zijn zin. Oké, nou dat wordt Joert een totale verrassingsdag voor Bernard en Marleen. En ik zou zeggen, meesken, wij gaan op ijs uit naar Romke de Jong. Romke, jongen. Is er al wat in zitten? Hallo? Nog helemaal niks. Nou, meisje zei, hier is vers, dus dat mag we nog meid zien in de ierskeuken. Oké. En hoe doet dat? Nou, ik laat het graag zien hoe wij het iersmeidje beus. Oh. Dit is het? Dit is hem. Volg me in de ierskeuken. Mooi. Hier gaan we wat spullen al gestaan. We hebben hier al wat ingrediënten staan. Ja? Wat ik aan het dwaanboer is, je 2 ijskoos meidje, 12 verschillende ijskoos. Een iertbij sorbet-iers, maar echte iertbijkers. En vervolgens een lekker Rome-ijsko met witte chocola. Een mooi sorbet-ijsko is eigenlijk niks oors dan wetter, zoekers en verse vruchten. Eigenlijk is niet het oors wat we hier steen gaan. Okay. En dat zullen we nou zijn bij elke voeging. Nou, zeg maar. We beginnen eerst met de iertbij in het wetter. Misschien zo Sto en Gerlof dat dwaanbollen. Hij is erbij die? Halfvast? Ja. Komt-ie? Nou, gooi jij maar in. En dit maar er in? Dat kan er in. Wat is dit voor spul? Dit is iertbij al heel sterk zet op zoeker. Dus eigenlijk heel erg zwiert om het iertbij-iers van een constante kwaliteit te houden. Want we zitten natuurlijk met het seizoen. En in het seizoen zit er altijd verschil in de zwiertheid van de iertbijen. Alsjeblieft, helemaal leeg. Zou het goed komen? Ja. Nou, ik denk het al. Tje. Wat weer had ik weer? Extract? Ik wil me zo'n bouwvakker. Dat is wel lekkerder dan cement, meidje. Doe die even? Ja. Dat dacht ik al. En nou in de machine. Die is verduid, denk erom, ja? Zwier, hè? Blinder. Ja, zit al erin? Ja. Nou, dan kan je hem nou draaien. Ik ga hem nog draaien. Zij is. En wat er nou gebeurt is dat die wanden die worden heel koud. De iersmix spattert je aan, dat bevriest gelijk en deze lietse mesjes die draaien, die schrapen er in één keer aan. Nou, in combinatie met lucht, wat er een beetje nou in komt, krijg je eigenlijk direct een heel romige, verse, volle ijsko. Voor me, het roept ook goed, hoor. Ja. Rijdt het iers is clear, de klepjes kunnen hier. Komt ie, 1, 2. Waar is de sjeer, joh? Hier. Hier. Dat gaan ze doen maken. Ja. Hoeveel moet erin, om? Ik denk dat dit een mooie hoeveelheid is. Leer. Nou, en dan zet er in. Helemaal goed. Kan Bernard hem alleen dit wel waarderen, denk je? Jawel. Ja? Kunnen we zeggen dat we het zelf maken? Zelf maken. En zij is het. De bak voor maïs. Prachtig. Bedankt voor de uitlees. En Graag gedaan. wij gaan op... Hallo, bij deze nog. Hallo, nummer 1. Ja, het is Ahoy, ahoy. Ja, hey! We winnen de... Oh, meneer, hallo. Goedemiddag. Wij wonen hem verrassen. Aha, mooi. Gerlof en het een hier bij hem. En die heeft het zo fantastisch net zeg. Ja. En wij vinden het geweldig bij mij door. Dus wij wonen wat lekkers bij maatje. En dat doe Gerlof en ik net de jaren, maar dat doen wij mij. Goeiedag! Goeiedag! Ja, hey. En jij bent Joet het feestvark. Nou, En dat gaat zij regelen. Ja. Hoe vies dat? Ja, ik ben blij verrast, jong. Ja. Dit Wat is, toast er? Wat doen we hier? Nou, Ik heel ziet, je ik klopt denk dat de iets klap net. is net helemaal, maar Nee. wat? Hè? Oh jemig. Nou, is net gezellig? Oh, heerlijk. Leuk je. Wij moeten aan de slag, Ja. want wij gaan eten zien voor het complete
Thomashuis in Jensum. Wij troffen Bernard en Marleen bij het Thomashuis in Damwoud. Want daar winnen hier op een dag. En daar winnen Bernard en Marleen ik. En die waren bezig om zorgondernemer te worden. En dat jaren we er. En toen hebben we even met een praten. Gerlof bij ik mee. Dat is gewoon gezellig. Dan kon ze direct hoe het maar vinden, hè? Ja. Ja. Het is voor Gerlof zelf beter om hier te wonen, omdat wij thuis een drokke huishouding hebben en wij druk leven. En dan met Gerlof dan niet mooi. En daar heeft er vaak best moeite mee. Om in dat harde ritme, dat snelle ritme, om daarin mee te gaan. En dat is hier net. Je bent altijd meisje voor hem. En wij proberen thuis, ik wil altijd, ik of mijn man thuis te wezen. Maar dat kan net altijd, want we hebben meer bij hen. En je bent altijd meisje voor Gerlof. Dus het is voor Gerlof volle rustiger. En voor u ik. Mooi, hè? Ja. En wat denkst je? Wat we hier mee zingen? Hamburgers. Hamburgers. Ja, beste meisjes. Want dan zal ik je eens even vertellen. Er binnen hamburgers en er binnen hamburgers. Maar deze ken je misschien wel. Een soort platte frikandel. Want meer is het niet. En eigenlijk mag het zo wezen. We moeten zulke hamburgers hebben. En die maar dik wezen. Hoe dik? 12 vingers dik. Mooie, lekkere, gegrilde hamburgers. En daar doen we bij. Want we houden het zoen, hè? Want ja, dan was 200 gram groenten per dag. Dus ja, we maken al aan de komkommers. Ja, daar doen we bij. Een mooie tomaat. En dan moet het veldje even houden. Dan doe je op die tomaat doen wij een lekker plakje cheese. Dan komen daar wat siepeltjes doorheen. Dan doen wij daar op een heerlijk broodje met mooie patatjes erbij, Joert, van komkommer. Want we snijden het krijgt als patatje. En dan doen wij natuurlijk dat heerlijke ijs, hè? Ja. Nee, Bernard en Marleen maar komen. Die maat komen en wij zal van zitten sieren. Dus onderslag. Nee, Bernard en Marleen maar komen dan. Ja, nee, we moeten eerst naar de gang, blinder. Dat moet eerst naar kleer. En Gerlof, als je nou de komkommer even aan was, die kant die hel je weer er zo aan. En dan kun je eigenlijk heel makkelijk een komkommer schillen. En dat doe je gewoon maar een cheesekaaf. Zo, Gerlof. Zo. De schil er heel aan hel je. Op deze manier. Zo, en dan doe ik deze. Zo. Zo de midden. En dan hebben we een speciaal boorke. En dan halen ze de siertjes eruit. En dan snij ik er wel een patatjes van. Nee. Ja, was dat eens even schillen? Ja. We hebben die hamburgers, die moesten lekker op smaak maken. Dan moest eventjes wat een siepeltje erin en dan dorst eventjes een beetje pieper erin, een frisse pieper. En dan moest ik wel wat vleeskruiden erin. Maar dan moest ze even vormen en dan druk ze even zo in zo'n vorm. En dat kan een buisje werden, whatever. En dan druk ze even om, maar deze kant zo. En zo komt die mooie hamburger er niet uit. Zie je wel? Zo, dan snijden we dat even in die mooie frietjes. Op deze manier. En dan doen we die haast in zo'n poetje. En dan ligt de krekker hij een patatje van komkommer. Wordt hem ik hebben? Nee? Gezond. En lekker. En lekker. En denk erom, hè? Om een zwitten. Net om een bakken. Ja, beste mensen, ik ben hier bij de Tim was samen om. Joetje bij Gerlof de hele dag wat rond te spaan. Hij zit ik weer mooi daar op die karren. Dat zit er goed zeker, jongen, hè? Ja. Ja, dat dacht ik, maar dan mag je even helpen. Kom eens een keer van die kar af. Ja, oké, hoortje. Nou, dat doen we even. Want wat gaan we doen? We zo'n saté doen. Saté van Jitbein. En Jansje, als je nou de Jitbein even het kroontje er even aanhelt, dan ging Gerlof en ik dat even riegen. Hoeveel zouden we erop doen? Een stuk of 2. Ik vind het ik wel mooi. En dan leven ze hier daar. Hoe oud bist je, Gerlof? 18. 18 hier. En dan zit je nou hier. En wat doe je oors dan? Bist je hier alleen nog maar op Thomashuis hier in Jensum? Of bist Nee, ik ben net nog aan het werk.
Waar ben je aan het werk dan? Bij Talent in Rauw. Bij wie? Bij Talent. Talent in? Rauw, de kringloopwinkel. Oké. Daar pakken wij dingen in voor de stiepen, de noes, de kawaii. Ja? Draaien heeft erop. Dat doet Gerlof maar 2 dagen in de week. Ja, Wat die andere 3 dagen, Gerlof, wat door staan? boerderij. Op de boerderij? En wat dan? Bij de meezinger. De kuivoer, trekkerschimmeltje, de beestjes eten aan. Oh, dus daar heb ik een verstand van kei, een beetje. Ja. En dat, nou, hartstikke best. Dan zit ik wel wat mooie variatie in. Want alleen maar schroepers in pakken, is ik net altijd alles. Nee, Nou. En dan Jantje. Wat was jou de week? Ik werk hier 2 dagen als pastoraal werker bij de ministergemeente van het Heerenveen. En daar doe ik het seniorenpastoraat. Dat houdt in dat ik op huisbezoek ga bij mensen van, nou, zeg maar van 20 hier en ouder. Oké. De rest vermaait ik mij thuis, ja. Gerlof heeft nog 3 broertjes en zusjes. en je bent heel muzikaal. Oh ja, Gerlof? Ja, de ene bas bugel, de oren is drummer en de oren is bugel en bas. En trombone. En trombone. En ze spelen bij de fanfare. Dan kun je werken en laten van Michiel Sibetsma. En spelen stel daar dan ik bij dan? Nee, ik ben zo van, hoe heet dat? Heb je de mascotte? Ik ben een mascotte. Dus Gerlof, ja, dat smoren drag. Maar ik wil wel eens even zien in wat voor kamer als dan wel eens. Mag ik die kamer even zien? Natuurlijk wel. Nou, dan zien wij even op de kamer van Gerlof. Wat is dit voor ding hier? Dat is de drumstel van fanfare de Geven uit Wergen. Ja? Daar rennen wij mee optochten. Ja, Dat wie, is de officiële foto van drumband en mellenband Vardem. En daar zit ik bij. Fantastisch. En daar stiert je even zo in vol ornaat. Ja, dit is mijn Want drummer. ik zeg, je krijgt ik zo'n stok steen. Is dat die stok daar? Ja, Die daar in de hoek stiert? ja. Let eens even zien. Let die stok eens even zien. Wat is dit? Ja, dit Oeh, is de officiële stok. Is dit de officiële stok? Ja, dit is de stok. Hier jou de maat mee, jongen. Ik heb nog niet zo die grensstok. En hoe doet dat dan? Hoe doet Dan dat dan? steeg in de maat, dan zei ze tweede maat vooral mars. Dan begin wij in te trommen en dan ga je zo vanzelf los. Oh, nou, heel nog leer. Hé, wat zullen wij doen? Zullen wij Marleen en Bernard er eens even bij helpen? Ja, Ik ben eigenlijk wel benijd wat je te geren je motivatie nou is om te zeggen van wij stappen in zo'n Thomashoes. Want dat is toch misschien wel wat beperkt hè, in die dwanenletten. Is dat wel privé? Nou, je sociale leven, dat is even net zo vol op het moment. Maar ja, goed, we zijn erin gestapt en we gingen verschrikkelijk volle zin om. En het erin zat bij verwachtingen. Ja, Dus, maar waarom doe je hem dat? Ja, het is altijd wat een geluk bij een ongeluk geweest. Ik zie wat in de houtbouw de laatste jaren. En ik kreeg daar toch een hernia. En toen hebben ze me adviseerd om toch wat oors te doen. Ja. En dan ging je omscholen. Ja. Ja, cursussen volgen. Maar toen kwam toevallig via een krantenknipsel in de Leeuwarden Kranten. Kwam een advertentie van zorgondernemers gevraagd voor Thomashuis Insum. En zij is het hele proces begonnen. En het is een hele directe vorm van zorg, of net Jansje? Waarom heb je hem daarvoor gekozen? Ja, Gerlof is geen noemer. Gerlof mag hier Gerlof wezen. Dat is het voordeel van een Thomashuis. Een groot voordeel van een Thomashuis. Het gaat gewoon heel makkelijk. Het is correct als ben ik je thuis, zeg maar. Ja, het is echt een hoes. Ja, dit is echt een huis. Ja. Ja, en Gerlof had het nooit zien, want ja, dat hebben we nog inmiddels wel in de gaten. Nou mensen, ik vind eigenlijk, want we zitten we nemen nog even een slokje, maar dan heeft die cola alweer op. Maar wij moeten die hamburgers grillen te geren. Want het is een heerlijk temperatuurtje, Joert. Dus wij nemen het er even van. Wij gaan de geren hamburgers grillen. Kan zij hier even bijkletsen. Je moet beginnen met een skinne barbecue. En dat gaat vaak fout, hè? Want we hebben die boissels erbij. En voordat je het weet, zitten die boissels helemaal vol met allerlei rotzooi. De volgende tip. Als die grillplaat helemaal smarig is, dan moet je net dadelijk maar die borstel erover heen. Nee, dan doe je het deksel
doe je dicht. Je zet het vuur op heeg en je brandt hem heel skin. En dan werden al die vleesrestjes en die lietse dingetjes, die verkolen helemaal. En dan ga je er dan met de wasseloer in. En dan school je hem zo aan. En dan is die barbecue heel skin. Hoe skin? Bruin skin. Dus eerst lichtjes in olie. Dan pak je de olie. Je jitte de olie over het vlees. Dan moet je erom denken dat zo'n hamburger net druppen gaat. Dus je doet hem even zo'n beetje afstrijken op dat orenvlees. En dan laat je hem bovenop. En dan druk je hem maar die platte kant een beetje om. Want dan komt dat ribbeltje er lekker in. En dat vinden wij mooi. Is dat belangrijk, zo'n ribbeltje? Nee, natuurlijk niet. Maar het ziet er wel mooi uit. En dan wacht je eigenlijk krek zo lang dat het randje van het vlees een beetje uit begint te draaien. En dan maak je maar dit slagje draaien. En dan weer even onderdrukken. En dan krijg je een ruutje erop. Gerlof, ik ben Sofie. Kom eens even. Hoi. Maar even zien. Sure, als het goed is, zit een heel mooi ruutje op. Maar stel eens even zien. Mooi Gerlof, dan druk ze voor mij even een beetje on. Doe maar, druk ze maar een beetje on. Alle gaat even maar langs. Perfect. Dan draaien we nog één keer een slagje om. Dan lezen we de verse tomaat op. Want we houden van vitaminen. Nou doen we het siepeltje erin heen. Nou doen we de barbecue, die doen we uit. Dan pakken we cheese. Dan lezen we de cheese erin heen. Zo. Voor al die hamburgers een lekker plakje cheese. Nou, moet je eens even zien, Gerlof, jongen. De cheese is mooi smolten. Ja. Dan ga ik die broodjes er nog even bovenop bijlijnen. Want dan wordt het een beetje warm. Dat is lekker. Komen we maar zo'n heerlijke hamburger. Die lezen we dat. Zo. Bovenop. Dan doen we er nog een mooi van die heerlijke verse Rijtse ketchup nog een keer doorheen. Wacht eens eventjes zien. Doen we er nog een heerlijk chipsje bij voor de garnering. Brengst de toe die kant even uit? Ja. Nou, helemaal fantastisch. Lekker eten. Mooi rijtje. En het hele tommezuur van Jens zit te wachten op de laatste hamburgers. Heeft er wat zin in, ding? Ja. Gerlof, dit is voor jou. En natuurlijk neem ik de laatste. Nou mensen, alle gaan een lekkere hamburger. Ik zou zeggen, lekker eten! Nou heerlijk, en even dippen hè. Zoene komkommer. Lekker. Zo heerlijk. Raad je eten maar de hand. Dat gaat zo nou een hamburger. We zijn daar onder het dessert. Best er klaar voor? Ik Wat wel. fijn dat Tommy nou even helpt. Graag. Want, hoe doe je dat? Even een beetje, maar die smolten boter over die jetmaaien heen. Dan even zo op de grill. Net te lang erop, om en om. Jansie die grilt de jetmaaien even. En ik doe het ijs er even op. Dat heerlijke jetbaai-ijs. En natuurlijk het chocolade-ijs. Je wint al. Was je er even op rond lezen? Ja, is. Dan skep ik het ijs erin. Dan lekker dat je slagroom erop. We doen er een mooi koekje op. En de witte chocolade. Hele beetje, hè? Beste mensen, het dessert is klaar. Lekker eten. Ja, lekker eten. Lekker eten. Mooi rijtje. Waarom moet je het hier nou? Dan krijg je elke jongen. Nee. Krijg je elke jongen, Gerlof? Waarom? Nou, dan krijg je het zo goed.
Goede kak, hè? Goed zo. En dus Gerlof die slikkert het allerlaatste uit het glas, hoor. Het het goed smaken, Gerlof? Ja. Dat dacht ik, jongen. Maar nou nog even hier niet. Nou gaan we het nog net houden. Want ik heb voor jou nog een verrassing in de voortuin. Wij dachten zo, wij Bennett hem alleen verrast, maar we doen er nog in. Hupsakee, iedereen maar naar boeten daar, want dan gaan we nog een verrassing. Nou. Wat hebben we hier? Hoi, video! Kindermakerij! Langzaam! Dan ben ik rennen! Nou, fantastisch! Hey, Alleen goed idee! Rijden van middelgatjes! nou, geweldig! Man, we kennen die man dirigeren. Hij dat wel even zien. Dat we even precies op de maat. Hey. Bist ik verrast, Gerlo? Ja. Ja, dat dacht ik wel. Deze jonge man die heeft je dat mooi maken. Maar we moeten hem al even trakteren. Want ik denk, je hebt zo aan het blazen, je hebt vast een droge moeder. Dus wat dacht je van een ijsje wat Gerlo en ik kleermaken hebben? Of net, Gerlo? Ja. Mooi. Nou, hupsakee. Innomen! Kom maar op, naar de karata, want ik ga van je een fantastisch ijsje. Rood, ze spelen Innomen. Lang zo leven. Speciaal voor Bennett en Marleen. Om dit te doen, spelen wij naar Lang zo leven. Oh, dat speelt nou even langs. Mike heeft mij dirigeren. Mike wil even mij dirigeren. Nee. Ik mag net mij dirigeren. Nou, dat is Speciaal duidelijk. nummer voor Bennett en Marleen. Ik van mij Kees. Dat we dit nummer Lang zo leven. In de gloria. Zodra met de Rutte, Bergs en Tram. Komt ie. Mooi. 1, 2 en 4. Hebben we een mooie dag gewoon, Gerlof? Ja. En dat dacht ik. En oren weken, verrassen we weer meesten in lekker eten mooi. Ruiten! En prutsel altijd vooruit, Jere?